Maar goed, jongeren worden steeds vaker het slachtoffer van seksueel geweld op het internet. Hoe groot is dit probleem eigenlijk? Ik denk dat dat probleem op vandaag zeer groot is, zeer sterk gegroeid is over de laatste jaren. Dat blijkt niet alleen uit cijfers, zoals bijvoorbeeld uit de Veiligheidsmonitor, maar ik stel dat ook vast in mijn eigen praktijk als advocaat, waarin ik vooral gespecialiseerd ben in minderjarigen. En ik stel toch vast dat ik de laatste tijd heel vaak minderjarigen moet bijstaan, bijvoorbeeld bij een verhoor bij de politie, die over dergelijke zaken gaan. De dossiers die daarover gaan zijn eigenlijk niet meer te tellen op vandaag. Dus ik denk dat er echt een grote bezorgdheid is, van mijn kant toch, omtrent dergelijke feiten. Mhm. En dat we daar zeker bijzondere aandacht moeten voor Ja. hebben nu en in de toekomst. En over welke vormen van geweld gaat dat dan precies? Dat kan eigenlijk Van- verschillende vormen aannemen. Het gaat enerzijds bijvoorbeeld over het toenemen van naaktfoto's, maar ook heel vaak het verspreiden. Het verspreiden is dan weer strafbaar. Ook seksueel getinte berichten naar elkaar versturen. Of zelf eigenlijk naaktfoto's bijvoorbeeld fabriceren via artificial intelligence. En ga zo maar verder. Dus het neemt eigenlijk heel veel vormen aan. En ik merk toch dat de jongeren nog te weinig op de hoogte zijn wat dat de mogelijke gevolgen Ja, daarvan zijn. ja. En hoe zouden jullie dat probleem dan willen aanpakken? Ik denk dat nu de grootste drempel is dat de stap heel groot is voor de jongeren om daar zelf aangifte van te doen bij de politie. Ze moeten zelf een afspraak maken, moeten het vaak ook eerst aan de ouders vertellen, want de ouders moeten meegaan om die aangifte te doen. Dus misschien een online aangifte zou al een hele stap voorwaarts kunnen zijn om die eerste stap te zetten, om dat toch ergens in alle veiligheid, in een vertrouwde omgeving van thuis uit, van achter uw computer, die aangifte te kunnen doen eigenlijk. Mhm. Maar vooral ook mensen sensibiliseren om aangifte te doen, neem ik aan. Ja, ik denk dat Dat daar wel. ook nog veel voor moet gebeuren. Dat de jongeren weten dat ze kunnen aangifte doen en op welke manier ze dat dan moeten doen. En dat het ook belangrijk is dat die aangifte gebeurt, want dat het probleem pas aangepakt kan worden als de politie op de hoogte gesteld wordt van het probleem. Mhm. En wordt er dan altijd ook effectief iets mee gedaan? Want om nu een voorbeeld te geven, als je fiets gestolen wordt en je gaat die aangeven, ja, ik kan me voorstellen dat daar uiteindelijk niet zo heel veel mee gebeurt. Dat is natuurlijk, ik wil geen appelen met peren vergelijken, maar dat is wel zo, hè? Ja, de vraag is inderdaad correct en dat hangt een beetje af van prioriteiten binnen de politiezone. Maar ik merk toch zelf ook wel dat feiten die met seksueel geweld en misbruik te maken hebben, dat die toch wel bovenaan op de stapel komen te liggen en toch iets sneller behandeld worden en van bij aanvang toch iets serieuzer genomen worden. En meestal toch sneller gevolg krijgen dan andere dossiers. Ja.